Nu zie de Schuurman eens liggen. Schuurman. Wat heb je opgegraven? Schuurman. Het is groot aan corona. Dat wordt het groot aan corona. Het is de eerste corona doe je met Schuurman. Ja, ik heb gejank weer. Ja, serieus. Ik heb echt gejank. Maar ze kost niet meer weer. Nu heb ik geen zak. Ze hebben een hoes nog gelaten in Saint-Tropez. Aan de kust, hè. Dus zat nu met het gebed en ik kim te wassen avond. Dus, dat niks, hè. En Bouguer zal nu begraven. Ik ga nu begraven. Het ze niet betaald. Ze moeten me dat niet betalen. En dan beginnen. Schelen. Het zit een Schuurman begraven. Nee, ik ga niet. Ga nu beginnen. Slept ze nu 3 dagen de Schuurman met? 2,5. Een halve dag heb ik vrij. Maar ja, ik heb een hoes gekregen, zijn tropee van haar. Moet je een beetje terug de motor. Oh. Nu zie de Schuurman eens liggen.